LGOG en SHCL presenteren Limburgs Verleden. Ja, het is eigenlijk heel leuk om dit te doen, hè? Omdat natuurlijk de afspraak die we hadden gezet om een podcast op te nemen, die lag al veel langer vast. Mm-hmm. Dus de inhoud van dit gesprek is iets anders dan wat het had geweest. Laten we beginnen. Dr. Leen Roels, hartelijk welkom in onze podcast Limburgs Verleden. We hebben eigenlijk een scoop. Ik denk dat dit het eerste interview is sinds het blijde nieuws bekend werd gemaakt. Maar dat nieuws ga ik u zelf laten vertellen. Er is een persbericht verschenen deze ochtend, want jij bent... Ja, ik word vanaf 15 november de nieuwe directeur-conservator van het Nederlands Mijnmuseum in Heerlen. Ja, proficiat. Dank je. Ik denk een hele goede keuze. Ik denk dat we in dit gesprek deels kunnen ingaan bij uw band met dat verleden, dat mijnbouwverleden, en ook het onderzoek dat je ernaar gedaan hebt. En ook de geschiedenis die je ook hebt bij het Sociaal Historisch Centrum voor Limburg. Voor ons heel mooi om te zien dat een van onze oud-collega's, als ik dat zo mag zeggen, Zeker. Nu die prachtige plek gaat invullen in Heerlen. Een prachtige plek, maar ook een uitdagende plek. Zeker, ja, klopt. Laten we beginnen bij het begin, hè? Zodat de luisteraars die u niet kennen een beetje context krijgen bij wie is die persoon nu. Jij hebt geschiedenis gestudeerd in Gent. Op een masterthesis die ook al iets te maken had met mijn verleden? Nee, toen nog niet. Oké. Maar ik heb gekozen voor 19e, 20e, dus nieuwste tijden. En ik ben toen door mijn prof, Erik van Houten, heel erg op de geschiedenis van de gewone man gewezen. Ja. Ik heb een levensloopanalyse gedaan, waarbij dat ik de levenslopen van een geboortecohorte, heette dat toen nog, bestudeerd heb. En toen ben ik eigenlijk wel gegrepen door het feit dat je ook de verhalen van de gewone mensen kunt vertellen. Ja, ja. En dat doe je dan niet op basis van ego-documenten, maar dat doe je op basis van bevolkingsregisters, analyses erop loslaten. En ik vond dat toen zeer boeiend. En het is hij, prof Van Houten, die mij toen heeft gewezen op... er is eigenlijk een hele leuke vacature in Maastricht. Het gaat over mijnwerkers. Ik had tot op dat moment niks met mijnwerkers. Okay. Ook bij mijn weten niet in mijn familie. Oh ja. Er zijn wel treinmannen geweest, dus die vanuit... Ik ben geboren in Lokeren. Die van daaruit dus naar de mijnen in Wallonië en later Limburg, Belgisch Limburg, gegaan zijn. Maar bij mij weten in mijn familie niet. Maar de opportuniteit om het verhaal te vertellen van de gewone mensen, de gewone werkmens, sprak mij heel erg aan. Ja. En het was dan ook nog de Luikse mijnen. Dat was helemaal uitdagend om in de Franstalige bronnen te duiken. Maar ik heb daar enorm van genoten. Ik vond dat echt geweldig om dat onderzoek te kunnen doen. Ik ben ook eigenlijk niks anders dan medewerking tegengekomen bij de diverse archiefinstellingen. Mm-hmm. Want ik heb natuurlijk bij het Sociaal Historisch Centrum zit best wel veel literatuur. Hè. Je hebt ook de Annales des Mines, die ik allemaal ook heb geraadpleegd. Maar ook het CLADIC, de archiefinstelling bij Blengy. Daar ben ik altijd heel goed geholpen. Dan het IHOES in Seraing. Dat was echt ontzettend leuk om echt onderzoek te doen. Ja. Ja, het is heel mooi wat je zegt. Hè? Die sociale geschiedenis die toch vooral over de gewone mens gaat. Man zullen we niet meer zeggen, we zullen het uitbreiden naar de gewone mensen die geleefd hebben en gewoon probeerden om te overleven in veel gevallen. Enerzijds door arbeid te doen op het land, anderzijds door te werken in de fabrieken of te werken in de steenkoolmijn. Als je zeker die transitie van 18, 19e, 20e eeuw is daar een hele interessante periode in. Je komt uit dat ancien regime en dan opeens begint er heel veel te veranderen op relatief korte termijn. Erik van Hout heeft denk ik veel studies gedaan naar de Antwerpse Kempen
als ik me niet vergis. Ook inzoomen op hoe zit het nu met die plattelandssamenlevingen. Dat is wat ik ook miste toen ik vroeger geschiedenis kreeg op het middelbaar. Ging het toch vooral over koningen en koninginnen en keizers en pausen. En dan denk je, ja, maar hoe zit het met 99% van de samenleving? Wat deden zij op dat moment dat er oorlog is of ontdekkingstochten? In dat soort van alledaagsheid zit ook een soort van heroïsme, in zekere zin. Het gewoon overleven. Wat was de centrale vraagstelling van jouw proefschrift? Het centrale onderwerp van mijn proefschrift was de arbeidsmarkt voor mijnwerkers. Dus echt sociaal-economische geschiedenis. En de bedoeling was om in kaart te brengen, hoe ziet die arbeidsmarkt eruit? Ja. Wie beweegt zich daarop? Wat zijn de bepalende factoren? Push en pull. Wie komt er? Wie neemt er deel aan die arbeidsmarkt? Waarom? Ik had de uitdaging. Ik kwam een beetje bleu erin. Ik had ook het geluk om samen te kunnen werken met een collega, onderzoeker, Serge Langeweg, die eigenlijk het onderzoek, een onderzoek deed naar de arbeidsmarkt, maar dan voor de Nederlandse mijnen. Dus wij konden een beetje gelijk opgaan. Alleen, hij had natuurlijk de 12 Limburgse mijnen om te bestuderen. En ik begon aan mijn Luikse onderzoek. En bleek dat er midden 19e eeuw een 100-tal mijnen al waren. Dus ik denk dat ik het eerste jaar van mijn studie eigenlijk bezig ben geweest om gewoon zicht te krijgen op welke mijnen zijn er allemaal. Ze bleken ook nog eens heel anders te zijn dan die moderne Limburgse mijnen. Wat dat ook heel leuk was. Maar daar zag je al dat het toch net een iets andere... iets andere aanpak. Aanpak vergde. Ja. En dan werd langzaamaan duidelijk van... mijn proefschrift heet Het Tekort. Werd langzaam duidelijk dat, alhoewel dat eigenlijk Wallonië de eerste regio op het continent was om echt te gaan industrialiseren. Mm-hmm. Dus een bevolking die dus al heel snel mee was in die industrie, dat die mijnen constant op zoek waren naar arbeidskrachten. Omdat er te weinig arbeidskracht voorhanden was, maar ook omdat er heel veel aantrekkelijker mogelijkheden waren, bijvoorbeeld in de staalindustrie. Ja. Dus dat werd een beetje de rode draad in mijn studie. En ik heb daar dan een aantal groepen uitgehaald. Bijvoorbeeld, heel snel werd duidelijk, in die Luikse mijnen, die dan al veel langer bestaan dan de Limburgse mijnen, dat er ook vrouwen werkten. En ze werkten ook niet louter bovengronds, maar ook ondergronds, totdat er een wettelijk kader kwam om dat te verbieden. Dus dat was een van de hoofdstukken in mijn onderzoek. Ja. Dus op die manier. Ja. Eigenlijk redelijk vroeg dus al in dat thema gerold. Als het gaat over die verschillende functies in de steenkoolmijnen, je zegt inderdaad bovengronds en ondergronds, er is een grote diversiteit eigenlijk aan de verschillende functies. Mensen staan daar vaak niet bij stil, hebben het over de kompel en die graaft met een pikhouweel naar steenkolen. Er waren veel meer functies dan dat. Klopt. Was er op al die lagen behoefte aan medewerkers of waren er bepaalde types functies waar dat gewoon een constant verloop was van mensen, waardoor dat er telkens nieuwe arbeiders nodig waren? Het hing ook wel een beetje af hoe dat het georganiseerd was. Ik heb dat proberen onderzoeken en een van de theses was dat eigenlijk ook een stukje vanuit familiearbeid is voortgegroeid. Dus, zo van grote industrie? Ondergronds werd er in teams gewerkt en je had ondersteunende functies en je had ook de houwer eigenlijk, waar dat iedereen de mijnwerker mee identificeert. Maar je had eigenlijk al die functies nodig om tot de productie van steenkool te komen. Je moest eerst de gangen, de schachten eerst, het voorbereidend werk, maar dan de gangen en dan dus echt het productiewerk was dan natuurlijk maar een fractie van alles wat dan nodig was. Mm-hmm. En je had gewoon mensen nodig met kennis van zaken. Ik probeer het even terug te halen. Dus er was één these van, het zou wel eens kunnen dat omdat die mijnen dus al
best lang bestonden. En eigenlijk, de eerste mijntjes, dat was nog voor de mijnwet, was eigenlijk de eigenaar van de bovengrond is eigenaar van de ondergrond. Ja. Dus je kreeg een enorme versnippering. Er was nog geen sprake van concessies. Dat is later natuurlijk veranderd. Maar eigenlijk, de lagen in Luik lagen ook anders. Lagen niet zo horizontaal, maar eerder waren door de geologische krachten, de aardkrachten, waren wat meer naar boven gestuwd, wat meer gebroken, wat meer verticaal. Dus er was al, als je er zijn al sporen gevonden bij de Romeinen dat ze steenkool gebruikten voor verwarming. Dus het was vaak gewoon beginnen met een gat in de grond. Ja. En dan op die manier. Dus dat is natuurlijk geen echte mijn of geen moderne mijn. Maar dus inderdaad een hele diversiteit aan functies en ook kinderarbeid. Tuurlijk, voor de ondersteunende, de kinderen die de deuren bedienden, die de lucht, de afsluiting van de gangen moesten regelen, het verslepen van de steenkool, nog niet met spoorondergronds, maar eerst nog heel primitief. Ja, en dus ook de vrouwenarbeid. En er was nog niet zo heel veel over verschenen. Ik heb nog niet zo heel veel literatuur of onderzoek kunnen terugvinden. En een van de dingen die werd gezegd, die vrouwen die zullen dan toch wel voornamelijk ondersteunende rollen hebben vervuld. Ja. Maar dat bleek toch niet altijd het geval te zijn. En ze werden ook niet per se minder betaald, want ze werden gewoon betaald volgens functie. Ja. Dus als ze dezelfde functie uitoefenden als een man, dan kregen ze het navenant loon. En in die tijd hadden ze gewoon vaste daglonen dan? Waren geen stuklonen of iets dergelijks? Jawel, akkoordlonen. Ja, akkoordlonen. Dus maar dat per kilogram... Ja, productie. Maar dat is een heel ingewikkelde materie. Ben Gales heeft daar heel uitgebreid onderzoek naar gedaan. Ja. Wat ik gedaan heb, is de informatie die ik kon vinden, eigenlijk met de blik bekeken van, zit er nu een verschil tussen die vrouwen en die mannen? Eén, qua functies, maar anderzijds ook qua verloning. En dat bleek toch niet zo vanzelfsprekend te zijn. Er was eigenlijk geen onderscheid. En er zijn ook natuurlijk... er waren wel ook een paar bronnen, wat meer verhalende bronnen, die ook gewoon vertelden dat een jonge vrouw best ook dat zware werk kon doen. En eigenlijk is dat logisch, dat een vrouw van 25, die fysiek heel sterk is, dat die evengoed best een goed loon kon verdienen in productie. Ten opzichte van een 50-jarige mijnwerker die eigenlijk... kapot gewerkt was eigenlijk al voor een stuk. Ja, het is een thema dat mij heel nauw aan het hart staat, omdat mijn 2 grootvaders hebben in de steenkoolmijnen gewerkt. Dat is meteen ook de reden waarom ik er zelf nooit echt onderzoek naar heb gedaan. Ik vind het altijd heel moeilijk als je een hele sterke persoonlijke band hebt met een bepaald onderwerp om toch nog objectief te zijn. En dat is zeker nodig als je onderzoek doet, zeker als academicus, moet je die objectiviteit toch ergens wel bewaren. Maar het is heel interessant hoe dat je kan kijken naar een soort van stereotype aannames en die dan toch kan ontkrachten gewoon op basis van de bronnen. En je hebt ook een beetje het idee van, waar komt dan zo'n cliché of zo'n stereotype vandaan van de vrouw die minder zou verdienen? Of het is niet gebaseerd in de bronnen dan blijkbaar. Nee. Het is eigenlijk een denkbeeld. Nu, dat neem je van jouw onderzoek, jouw promotie, die heb je afgerond in 2014. Ja, klopt. Wat ben je daarna gaan doen? Eigenlijk mijn contract bij de universiteit liep af in 2011. Ik heb dat ook gecombineerd met onderwijs geven. Maar toen was mijn proefschrift nog niet af. En er was ook de afspraak met mijn promotor en co-promotor om te kijken of dat we het niet konden uitgeven ook binnen de Maaslandse monografieën. En dus moest er ook nog beeldredactie gedaan worden. En het is toch... Een manuscript is toch net iets anders dan echt een boek. Dus er is toen besloten, laten we dat meteen toewerken naar een boek. Maar ik ben niet meteen... mijn contract liep af. En ik ben toen eerst gestart bij toen nog het Continuum. Op een project Mijn Verleden, Mijn Toekomst.
En dat was een vervanging van iemand. En dat was ook de bedoeling om zicht te krijgen op de mijnbouwcollecties in de regio. Dus Continuum toen, nu Discovery Center, was daar de trekker. En dat was een samenwerking met het Nederlands Mijnmuseum, met de domeinen toen nog, om zicht te krijgen op wat zijn nu die mijnbouwcollecties, welke objecten zitten daarin. Dus daar heb ik toen een jaartje, denk ik, gewerkt op dat project. Dat was ook heel fijn, om ook gewoon de Limburgse casus wat beter te leren kennen. En ik heb toen ook gewerkt als onderzoeker voor het ETIL, het Economisch Technisch Instituut Limburg, omdat daar toen door de Stichting Behoud Mijnhistorie was er een opdracht uitgegeven om op zoek te gaan naar de sociale en economische effecten van de mijnsluitingen. Ja. En ze zochten toen een onderzoeker om het internationale perspectief te onderzoeken. Binnen de Benelux of nog ruimer? Het was nog ruimer. Ik herinner mij dat ik toen geprobeerd heb om vergelijkbare regio's een beetje te zoeken. Dus ik heb Duitsland, Wales, uiteraard Belgisch Limburg, geprobeerd om die naast de Nederlandse situatie te leggen. Maar er is op termijn is daar ook nog Japan bijgekomen. Okay. Omdat ik zicht kreeg op iemand die daar onderzoek naar gedaan had. Dus het was een mooie kans om dat er ook naast te leggen. Dus dat is toen ook uitgemond in een publicatie en ik geloof een soort business case om aan studenten voor te leggen. Ja. En toen ben ik in 2012 gestart als inhoudelijk coördinator in eerste instantie voor een erfgoedcel in Belgisch Limburg. In Genk, gevestigd in Genk, maar werkende voor alle voormalige mijngemeenten. Dus we werkten eigenlijk van Beringen tot Maasmechelen. En de bedoeling was om de erfgoedverenigingen in die regio te ondersteunen en ook erfgoedprojecten mogelijk te maken. Ja, en dat heb je dan een heel aantal jaren gedaan? Ja, bijna 12 jaar. Ja. Ik zal daar vertrekken voordat ik mijn 12 jaar rondgedaan heb. Dus dat is een hele poos. Ja. En de afkorting van die is ECRU. Spreek je dus ECRU? Ja, we zijn dus eigenlijk heel lang een erfgoedcel geweest. Erfgoedcel Mijn Erfgoed, met het woordspelletje Mijn Erfgoed, maar ook Mijn Erfgoed, omdat we breder werkten dan alleen het Mijn Erfgoed, maar de rode draad in de regio was natuurlijk dat Mijn Erfgoed. En in 2020 is daar eigenlijk een bijkomende werking bijgekomen rond bovenlokaal cultuurbeleid. Dus niet louter erfgoed, maar ook echt inzetten op cultuurbreed. Ja. En er is toen nog een gemeente bijgekomen, Leopoldsburg. Oh ja. En toen was het ook wel de tijd om te zoeken naar een nieuwe naam. En toen hebben we een denkoefening gedaan. En daar is eigenlijk ECRU uitgekomen. En daar zijn kort gezegd 2 betekenissen. Het is natuurlijk de ER van erfgoed en de CU van cultuur. Ja. Dus samengaan van erfgoed en cultuur. Maar ECRU is natuurlijk zo'n beetje een blij kleur. Er zit niet veel in. Maar dat is ook net de functie van de organisatie, is om niet zelf op de voorgrond te treden, maar om andere organisaties kleur te geven, om projecten kleur te geven en echt dat steuntje financieel inhoudelijk in de rug te geven, zodat die andere organisaties of projecten kunnen shinen, kunnen kleur geven. Ja. Voordat we uitkijken naar wat de toekomst gaat brengen, 12 jaar bij die organisatie. Veel mensen vertrekken tegenwoordig veel sneller, dus je was daar wel op je plek. Als je terugkijkt naar die 12 jaar, zijn er projecten die jullie gefaciliteerd hebben waar je het meest trots op bent? Ja, als ik terugkijk, dan denk ik toch vooral aan de projecten die een link hadden met het mijnverleden. Ja. Ik ben gestart in 2012 en toen was het meteen Manifesta, de kunstbiennale, internationale kunstbiennale in Waterschei. Dat is het hoofdgebouw van de mijn van Waterschei. Dat was toen nog niet gerenoveerd. Echt een prachtig gebouw. Dat is zo indrukwekkend. De internationale gemeenschap was dat er ook over eens. Ondertussen is het getransformeerd. Het gebouw ziet er nog hetzelfde uit, maar het is gerenoveerd en heet nu Tor Centraal. En er zijn allerlei ontwikkelingen rond en het zal zich nog verder ontwikkelen.
De club Koempels, of koolputters moet ik zeggen, die daar toen al met hart en ziel bezig waren om dat mijnverleden leven te houden, die hadden toen al heel veel succes, want zij werden door de curator, dat was toen Medina, een Mexicaan, die was zo gecharmeerd door die koolputters die daar in dat gebouw, waar dat de verf van de muren viel en waar dat de duiven zich thuis hadden gemaakt. Dus echt met heel veel passie dat verhaal vertelden. Dus die had beslist van, ik ga niet louter een kunstbiennale doen. Ik doe een biennale met 3 lagen. We doen een biennale met moderne kunst en nieuwe kunst. We doen een verdieping eigenlijk met kunst over steenkool. Sommige van langer geleden, historische werken. Ja. En we doen een deel over erfgoed. En die mensen van het mijndepot, die waren daar toen een integraal onderdeel van. Mooi. En die zijn daar nu nog steeds onderdeel. Dus dat was een hele mooie binnenkomer. Meteen een debat van een heel breed gedragen project. Maar ook meteen de link tussen erfgoed en kunst. Dus dat vond ik echt geweldig om daarmee te kunnen beginnen. En dan in 2017, dan hebben we een grote rondreizende expo gedaan, Sluitertijd. Mm-hmm. Het was toen, we hadden toen de aangegrepen 100 jaar steenkoolproductie. Uiteraard in Belgisch Limburg is de eerste steenkool ontdekt door André Dumont in 1901. Toen zijn al de concessies gemaakt, zijn de boortorens verschenen in het landschap. Maar toen, heel die opstartfase, dat duurt natuurlijk heel lang. Ja. En het is de mijn van Winterslag, waar dat nu Seamine is, die als eerste daadwerkelijk in productie ging in volle oorlogstijd in 1917. Dus voor ons was 2017 100 jaar steenkoolproductie. We hadden toen kennis gemaakt met een fotograaf die zei, ik heb persfotograaf, maar die had wel de rechten op zijn foto's. En die zei, ik heb eigenlijk alle mijnsluitingen, stakingen, allemaal gedocumenteerd als jonge persfotograaf. Ik wil daar iets mee doen. Ja. En we zijn dan samen die collectie gaan bekijken. Zijn naam is Tony van Galen. Ja, en er zaten zo geweldige foto's in, dat we zeiden, we gaan daar iets mee doen. En wat dat leuk was daarmee, is we hebben samen een selectie gemaakt. En we zeiden, maar we willen het ook verhaal vertellen. Maar net zoals hier in Nederlands-Limburg zijn die sluitingen en die nasleep is een heel gevoelig verhaal. Ja. Met heel veel verschillende perspectieven. Sociaal, economisch, maar ook heel menselijk. En de ene mijnwerker is daar al beter uitgekomen dan de andere. Er zijn organisaties verdwenen. Dat is eigenlijk toch wel een heel pijnlijke episode. En we dachten, we willen dat verhaal vertellen, maar hoe dan? En toen hebben we bedacht, laten we een aantal personen die we op die foto's zien, zoeken. Oké, om het heel menselijk want uiteraard, als je zegt van we gaan daar iets rond doen, dan bieden zich heel veel mensen aan, ik heb daar iets over te vertellen. Ja. En dat is ook heel waardevol. Maar we hadden zoiets van, we willen ook eens de perspectief ontdekken van die mensen die niet altijd op de voorgrond treden. We zijn toen ook geconfronteerd met onze eigen vooroordelen. In die zin dat we een mooie foto hadden van een mijnwerker die kogels vasthield. Want de politie, bij de stakingen in Zwartbergen in 1966 zijn er ook doden gevallen. Ja. Er is met scherp geschoten, maar ook bij de stakingen eind jaren 80 is op een gegeven moment met scherp geschoten. Gelukkig zonder slachtoffers. Ja. En we dachten, die had zo'n dikke snor. Vooroordeel. Wij dachten, dat is misschien wel een mijnwerker met Turkse origine. Bleek een Belg te zijn. Maakt ook niet uit, maar dat waren mensen die per definitie niet op de voorgrond traden. Ja. En dat was ontzettend leuk om die één te zoeken.
er kwam een hele community op gang van, is dat niet die of die? Weet jij dat? En het werd opgepikt door de krant. En dat was ontzettend leuk. Maar het was ook heel leuk om die mensen te leren kennen. En we hadden dan dus die foto groot uitgeprint, groot gemaakt. En we hebben die met een foto geconfronteerd en de verhalen kwamen boven en we hebben ze geïnterviewd. En die interviews zijn in de rondreizende expo gekomen. En dat vond ik heel fijn om op die manier te werken. Ja, ik kan me voorstellen dat, omwille van de verschillende gebeurtenissen die te maken hadden met onder andere mijn sluitingen, dat daar ook veel trauma's naar boven komen, onverwerkte trauma's. Hoe ga je daar dan mee om? Het zijn vaak mensen moeten zich in zekere zin kwetsbaar opstellen om die verhalen te vertellen. Hè? Het zijn vaak trauma's die voor een stuk weggeduwd worden. Ik moest er zelf naar gaan zoeken om te weten wat er in 1966 gebeurd was, bijvoorbeeld. Dat is niet iets wat ze standaard ooit op het middelbaar in de geschiedenisles hebben gegeven. Er zijn mensen gestorven. Vanuit wapengekletter van hun eigen overheid. Dat is nu een heel ernstig voorbeeld, maar er zijn van allerlei kleinere trauma's ook te bedenken. Hoe ga je daarmee om? Hoe stel je die mensen op hun gemak om dat te delen? Ja, in die zin, wij traden toen met een hele open blik. Wij zeiden, wij zijn echt geïnteresseerd in uw verhaal. Wij hebben een mooie foto van u. Wij willen weten, wat is daar toen gebeurd? En inderdaad, sommige dingen waren heel confronterend. We hadden ook echt gekeken, we hadden natuurlijk niet zomaar foto's gekozen, maar we hadden dus echt een foto van een rijkswachter. We hadden een foto van een vrouw, want die waren moeilijk te vinden, maar dat was dus ook een vrouw van de Rijkswacht die met een gewond paard liep. We wilden ook gewoon een vrouw erin. Dat was iemand die voorop liep bij de stakingen. Iemand die nogal ludiek allemaal takken op zijn helm had gestopt. Daar wilden we het ook verhaal van weten. En ik moet eigenlijk zeggen, we hadden daar niet per se een duidelijke methodiek of ontzettend goed over nagedacht op voorhand. Maar ik denk door gewoon de bereidheid om naar het verhaal te luisteren, ging dat vrij automatisch. En we hadden wel samengewerkt met een cameraman en een interviewer die we al bij eerdere projecten hadden gebruikt, waar dat we van wisten dat die er ook heel goed in waren om mensen op hun gemak te stellen. Ja. En ik denk gewoon de ruimte bieden om het erover te hebben, dat al heel veel deed. En ik moet zeggen, zo die gebeurtenissen zoals 66, de stakingen van Zwaardberg en dan de opeenvolgende de akkoorden van Zwaardberg. De lokale erfgoedverenigingen zijn daar wel heel erg mee bezig om daar onderzoek naar te doen en om daar naar het publiek te brengen. Maar het klopt, ik had het ook nooit gehad in mijn lessengeschiedenis. Het is heel spijtig dat om een of andere reden, je leert heel veel over nationale geschiedenis en ook internationale geschiedenis, maar die regionale geschiedenis, hoe interessant of hoe belangrijk dat die ook is, zeker voor die identiteitsvorming. Als je naar een plaats als Genk gaat, dan zit een heel grote groep mensen die tweede, derde generatie zijn van arbeidsmigranten bijvoorbeeld. Het maakt gewoon geen deel uit van het lespakket. Hetzelfde hier in Nederlands Limburg, dat je denkt, waarom niet? Hè? Waarom zou dat geen centraal deel moeten uitmaken van wat studenten leren, of op een lagere school ofwel in het middelbaar onderwijs? Het is zo belangrijk voor de vorming van de identiteit van zo'n danig grote groep binnen die samenleving. Ik begrijp het niet goed, waarom dat niet kan. Ja, wij hadden dat dan in Belgisch Limburg ook wel opgemerkt. Ik zeg het, er zijn wel lokale erfgoedverenigingen die heel erg hun best doen om inderdaad ook aanbod te ontwikkelen voor scholen. Tuurlijk. En daar wordt ook regelmatig gebruik van gemaakt. Maar inderdaad, op een hoger niveau dan in die lesboeken wordt dat blijkbaar... Ja, je moest echt met een vergrootglas zoeken om er iets over terug te vinden. En als er al iets in stond, dan ging het dus over de Waalse mijnen. Ja. En vaak in combinatie met de staalindustrie. Ja. Dus we hebben toen ook wel lespakketten ontwikkeld. Maar ja, dan is er een aanbod en dat wil dan nog niet zeggen dat het gebruikt wordt. Ja. Voor ons was het ook wel heel belangrijk. Afgelopen mei hebben wij vanuit... het was al wat langer bezig, maar is de Kanon van Vlaanderen voorgesteld. En daar is
ook Steenkool in Limburg een venster. Het heet dan kleurrijke mijncités. Ze moesten een haakje hebben om het aan op te hangen. Maar daar wordt wel... dat is heel beknopt zoals een kanon is, maar daar wordt gelukkig... maakt het nu deel uit van de geschiedenis in Vlaanderen. En zo'n kanon is ook onderhevig aan herziening of aanpassingen. Maar wij zijn wel heel blij dat dat er nu in zit. Ja. Omdat het is niet zoals in Nederland, dat het onderwijs er echt mee aan de slag moet in Vlaanderen. Maar het is wel een heel mooi kader om uw lessen aan op te hangen. Ja, absoluut. Dus dat is al een kleine overwinning dat het daarin is opgenomen. In Nederland is het natuurlijk het venster gas en kolen. Maar zet ze ook al redelijk sterk in op energietransities en tweede industriële revolutie, derde industriële revolutie, waardoor dat die menselijke verhalen dan toch weer verloren gaan. Dan komen we weer terug op die sociale geschiedenis. Hè? Ja. Wie zit er achter dat gas? Wie zit er achter die kolen? Daar staan ze misschien dan heel kort bij stil, maar echt inhoudelijk niet. Terwijl het de vergelijking makkelijk te maken is. Als je nu kijkt naar het mijnen van kobalt bijvoorbeeld en de tragische verhalen. Er is net nog een rapport uitgekomen. De tragische verhalen die daarin rondgaan, dan is de vergelijking met het verleden eigenlijk makkelijk te maken. Ja, dat is het. Het hoeft niet beperkt te blijven tot geschiedenis. Je kan het in heel veel vakken toepassen. Ja. En net in een regio waar dat kinderen derde generatie, in Nederland zal het derde generatie zijn. Het zijn veel opa's die in de mijn hebben gewerkt. Is het toch wel heel belangrijk om daar wat begrip over te hebben. Wat dat dan ook was, wat voor absoluut. Impact dat had. En om ook gewoon bepaalde zaken te kunnen duiden. Hoe kijk je naar dat project dat nu bij de Open Universiteit loopt, hè, waar dat Suzanne Hogervorst en Wim de Jong en Maurice Paulussen mee bezig zijn? Specifiek mondelingengeschiedenis dan bij die kinderen van mijnarbeiders. Ben je op de hoogte van de vorderingen van dat project? Ik ben bij de eerste sessie aanwezig geweest. Ik denk dat het heel interessant is. Ik denk wel dat... wat bevraag je eigenlijk? Hè? Het is niet de mijngeschiedenis die je bevraagt. Je vraagt eigenlijk de omgang met. En ik hoop dat er heel wat uitkomt. En dat het misschien ook inspirerend werkt om toch op zoek te gaan naar... Dat is ook een beetje een cliché, maar ik denk dat in de praktijk wel is gebleken dat het soms een generatie overslaat. Dat de persoon in kwestie aan de eigen kinderen misschien niet altijd heel veel vertelt. Ja. Ik heb dat ook gemerkt toen ik mijn familiegeschiedenis ging optekenen. En dat er dan wat meer openheid is naar de kleinkinderen toe. Dus daar moeten we echt gebruik van maken. Ja, en in zekere zin merk je soms ook bij die tweede generatie, dat, bij mijn eigen familiegeschiedenis ook, dat er een soort van schaamte is misschien, hè, dat de ouders of de vader dan een mijnarbeider is, wordt toch vaak in zekere zin op neergekeken, spijtig genoeg. En dan in die derde generatie wordt het net een punt van trots en verbondenheid. Want bijvoorbeeld de vriendenkringen die ik heb, wat we allemaal delen, is dat minstens onze grootvaders allemaal in de steenkoolmijnen hebben gewerkt, waardoor dat je een heel rechtstreekse band hebt met elkaars, in zekere zin met elkaars verleden. Nu, als je kijkt naar dat verleden, wat neem je daarvan mee in jouw functie die vanaf 15 november gaat aanvangen? Wat heb je geleerd, waardoor dat je in zekere zin vliegende start kan maken? Nu blaas ik het een beetje te veel op, maar welke lessen heb je geleerd die je graag wil toepassen bij dat mijnmuseum? Één les is samenwerking is altijd een meerwaarde. Dus het is ook altijd de ambitie geweest van het Mijnmuseum om te gaan vernetwerken. Er is in eerste instantie heel veel focus gekomen om het museum neer te zetten, letterlijk neer te zetten, in te richten, te presenteren. Maar ik kijk er heel erg naar uit om te onderzoeken welke samenwerking dat er allemaal mogelijk zijn in de regio,
met de erfgoedverenigingen, met andere musea, met andere organisaties die zich verbonden voelen met dat mijnverleden en daar ook iets in willen betekenen, die misschien een stukje hun identiteit ook mee willen uitdragen als komende van wij zijn in deze regio geworteld. Maar waar dat denk ik ook heel veel potentie zit, is een vernetwerking in de EU-regio. Ja. Er zijn samenwerkingsverbanden, die zijn al onderzocht in 2015, voor het jaar van de mijnen. Toen zat ik daarin vanuit mijn huidige functie als coördinator bij de erfgoedcel. Dat was heel fijn, maar dat was natuurlijk projectmatig. Maar die netwerken die zijn er. De regionale industriemusea. Er is zoiets als de European Route of Industrial Heritage. Heel veel musea zijn daar bij aangesloten, zijn soms ankerpunten. Nodigt toeristen, maar ook gewoon inwoners uit om zaken te ontdekken. Want ik denk dat nog heel veel mensen dingen niet ontdekt hebben. Ik denk dat mijn museum wel op de radar zit van een heleboel mensen, maar ook nog niet op de radar van alle mensen die er echt iets aan zouden hebben. Ja. Dus daar zit nog de uitdaging. Dus dat netwerk. En ook met respect voor de eigenheid van de partners, de mogelijke partners. Ja. Vrijwilligersorganisaties, professionelen. Daar heb ik in mijn huidige functie heel veel ervaring mee opgedaan. En dat is gewoon fijn om op die manier te kunnen werken. Ja, mijn indruk is dat de heemkundige kringen veel sterker staan in Nederlands-Limburg dan in Belgisch-Limburg. Misschien zie ik dat verkeerd, omdat ik te weinig ervaring heb in Belgisch-Limburg. Mm-hmm. Maar wat ik wel zie bij de verschillende heemkundige kringen is dat die met heel veel passie voor die geschiedenis aan de slag gaan, maar dat er niet altijd genoeg omkadering is om dat ook echt waardevol te maken naar een bredere groep toe. Vaak spreken ze toch nog voor eigen kerk, terwijl dat de verhalen die ze te vertellen hebben en de bronnen die ze onderzoeken zeer interessant zijn, ook voor een breder publiek. En mijn museum zou een prachtige plaats zijn om dat te kunnen centraliseren natuurlijk. Wat zie je als de functie van dat Mijn Museum? Is dat een cultureel erfgoedmuseum? Is dat vooral een educatief museum? Hoe ziet dat eruit in jouw hoofd? Ja, ik denk dat de bedoeling is van het Mijn Museum om verschillende doelgroepen aan te spreken. Het is natuurlijk een museum dat door de gemeente Heerlen wordt gefaciliteerd. Zonder de gemeente geen museum. Ja. Dus daar moeten we ook aan tegemoetkomen, wat de gemeente ook wil met het museum. Een belangrijke functie is dat educatieve. Het is niet voor niks dat kinderen, jongeren tot 17 gratis naar het Mijn Museum mogen. Dat is ook echt om dat hiaat een beetje in de lessen geschiedenis op te vullen. Nu denk ik wel dat er heel veel docenten zijn die daar toch aandacht aan besteden. Ja, maar ik begrijp in de algemene lesboeken en op Nederlands niveau, om het zo te zeggen, zal er minder aandacht voor zijn. Maar ja, dus die verschillende doelgroepen. Ook toeristen die de regio ontdekken, die de geschiedenis willen kennen, maar ook mensen uit de Randstad die het verleden eigenlijk een belangrijk deel van de Nederlandse geschiedenis ook niet kennen. Dus dat is de uitdaging om te bekijken hoe dat we die doelgroepen kunnen aanspreken. En dat moet samen met de medewerkers en de vele vrijwilligers van het Mijn Museum moet dat gebeuren. Ja. Ja, heb je een idee hoeveel vrijwilligers dat het zijn? Want ik weet, wij hebben altijd een gezonde, grote groep gehad. Het HCL ook bijvoorbeeld. In de cultuursector, en dat zal niet alleen in Nederland zijn, het is echt gestoeld op de schouders van vrijwilligers. Dat is echt ongelooflijk. Ja. Ik moet mij er nog in verdiepen. Ik start pas 15 november. Maar ik dacht dat er toch al zeker een 15-tal vrijwilligers zijn. En daar zal ook heel veel diversiteit in zijn. Mensen die vooral hun verhaal willen vertellen vanuit eigen ervaring.
Of mensen die meer, misschien vanuit een educatieve, misschien oud-docenten die graag op die manier een steentje willen bijdragen. Dus daar kijk ik naar uit om dat te ontdekken. Ja. En ook de sterkte van elke vrijwilliger te kunnen inzetten. Er zijn ook heel veel vrijwilligers die op collectiegebied heel veel kennis hebben. Er is een vrijwilliger die volgens mij alles weet over de mijnlampen. Oh ja. Dus ja, daar kijk ik naar uit om dat te ontdekken en om die ook een plek te geven in het verhaal. Maar ik denk dat er verschillende narratieven mogelijk zijn. En het is natuurlijk, de presentatie is er. Er is gekozen voor een concept. We zijn nu wel bezig met een herziening. In eerste instantie van de museumteksten. Die moeten scherper. Ja. Daar moet, er waren een aantal historische onjuistheden. Dat moet rechtgezet worden. Er waren dingen die gewoon niet duidelijk genoeg waren voor een bezoeker. Dat moet ook rechtgezet worden. Er komen nog een aantal herzieningen in de presentatie aan. Maar er wordt al druk aan gewerkt natuurlijk. Er wordt op dit moment druk aan gewerkt. We hebben een interim conservator, Luc Wolters, een historicus, die daarmee aan de slag is. Maar ja, ook in die presentatie moeten we ook kijken welke interessante onderwerpen dat er zijn die nu nog niet aan bod komen of die nu nog niet de plek krijgen die ze verdienen. Maar dat is iets dat we de komende jaren willen uitrollen, ook samen met mensen, met organisaties. Ja, het is een uitdaging en ik bedoel, iedereen die naar deze podcast luistert zal een deel mee hebben van dat verleden dat het mijn museum nu het afgelopen jaar heeft meegemaakt, anderhalf jaar ongeveer. Ja. Maar tegelijkertijd schept het ook wel een basis en waarschijnlijk ook genoeg kritieke massa om gewoon stevige keuzes te maken naar de toekomst toe. Die zijn nodig. Hè. Een van de ambities staat ook in het persbericht, dus om formeel erkend te worden als museum. Dat is al een heel doel om te verwezenlijken. Als dat al lukt binnen een aantal jaar, dat zou al heel mooi zijn. En de verdere doorgroei moet ook gewoon een verhaal worden van gedragen te zijn door de gemeenschap en dat mensen het museum ook gewoon het succes gunnen dat het verdient. In zekere zin. Ik heb gemerkt in de kritieken die opkwamen dat er net iets te makkelijk werd gezegd, schuif het dan maar helemaal aan de kant en het loopt toch nergens op uit. Dat ik denk, heb nu even dat vertrouwen en geef het een kans. Het is zo belangrijk dat dit soort van museum bestaat. Het is eigenlijk vreemd dat een soortgelijk museum niet echt aan de Vlaamse kant bestaat. Er is wel een instelling. Er is een mijnmuseum in Beringen. Hè? Ja. En die gaan op een gegeven moment transformeren naar Be Mind Pit. Okay, maar dat is dus... En het mijnmuseum Beringen trekt heel veel bezoekers. Het is een heel fijn museum, maar het is al een stuk verder van hier natuurlijk, Beringen. Ja. Dus eigenlijk ook heel veel vrijwilligers die zich daar echt dag in dag uit inzetten. En dan in Genk heb je het Mijndepot, dat is echt een vrijwilligersinitiatief. Ja. En dan in IJsden heb je het Museum van de Mijnwerkerswoning. Ook een vrijwilligersinitiatief, gesteund door de gemeente Maasmechelen. En daar wordt eigenlijk meer een sociale geschiedenis verteld. Hè. En ik denk dat bijvoorbeeld het Museum van de Mijnwerkerswoning, dat daar ook wel wat Nederlands publiek naartoe komt. Daar zijn volgens mij wel goede contacten. Het is mooi om te zien dat die lokale initiatieven er zijn. Beringen stond mij zelfs niet helder op het netvlies, omdat ik mij een beetje blind staar op wat er in Genk gebeurt. En dan denk ik vooral in hoe spijtig is het dat er in Genk niet gewoon een heel mooi groot museum is om dat te doen. Maar ergens is het ook vreemd dat er niet een soort van meerlandenmuseum is. Net in de regio waar dat we ons nu bevinden, omdat steenkoolmijnen zodanig belangrijk zijn geweest voor de industriële ontwikkeling van Duitsland. Eerst in Wallonië, dan in Vlaanderen, dan in Nederland. Limburg de bakermat van de industrialisatie voor de rest van Nederland. Steenkoolmijnen hebben daar een belangrijke rol in gespeeld. Waarom komt dat niet van de grond, zo'n gedeeld museum? Of is dat een complete droom? Ik denk dat er wel pogingen zijn tot samenwerking. In 2015 hebben wij voor de E-regio zo een E-regionale kaart van het mijnerfgoed. Ja. Omdat een van de zaken dat we toen georganiseerd hebben met Mijnmuseum en met Blengy was uitwisselingsmomenten. Dus oud koempels, oud
koolputters uit die regio's met elkaar in contact laten treden. En dat was heel gezellig. Een bus vol met mijnwerkers die dan op bezoek gingen in elkaars regio. Ja. En daar is toen al gebleken van, oh wauw, in België of in Limburg, Belgisch Limburg, wat staat hier nog allemaal? Maar toen dachten we ook, ja, maar dit is eigenlijk, in vogelvlucht is dit eigenlijk heel dichtbij en jullie weten dat niet. Ja. Maar omgekeerd ook. Tuurlijk, hè. Dus dat was een eerste poging om toch alleszins mensen bewust te maken van het feit van het houdt niet op aan de grens. Het is een regioverhaal. Ja. Dus hopelijk heeft dat toen toch bij mensen een beetje de ogen geopend van oké, ik kan ook gewoon echt in de regio een aantal dingen gaan bezoeken, waarbij ik meer leer over het mijnverleden en dan niet beperkt tot steenkool. Maar je hebt de schieferstollen in Recht en je hebt in Kelmis de zinkmijnen en waar dat ook een museum is. En dus dat was al een eerste poging. Ik probeer op te volgen wat dat er op internationaal niveau gebeurt. Mm-hmm. In 2018 is de eerste keer de International Conference on Mining and Underground Museums georganiseerd. Dat was toen in Wieliczka, bij Krakau in Polen. Heel erg ondersteund door de Poolse overheid, de departement cultuur. En ze hebben dat nu afgelopen mei opnieuw georganiseerd. Daar was ik ook bij. En dan zie je eigenlijk alle initiatieven wereldwijd rondom mijn musea. Ja. En daar kan je heel veel van leren. Ja. En ook gewoon de diversiteit. Ja. Als je kijkt naar het Mijnmuseum, dan je vergelijkt dat binnen dat internationaal kader. Hoe staat het er dan voor? Van grootte, van aanpak? Het is een mooi gebouw. Het ziet er heel professioneel uit, de opstelling. Mm-hmm. Waar rank je dat dan binnen dat grotere internationale perspectief? Waar is het mee te vergelijken misschien? Welke initiatieven in andere landen? Dat vind ik een lastige. Omdat de diversiteit zo groot is. Ja, tuurlijk. Je zit daar, de hele gast, kleine lokale... De gast is natuurlijk de zoutmijnen in Wieliczka. Mm-hmm. Die hadden pre-corona in een topjaar bijna 2 miljoen bezoekers per jaar. Dat is onvergelijkbaar. Tuurlijk, maar tegelijkertijd hebben we daar ook tijdens die conferentie ook heel veel vrijwilligersinitiatieven, waar dat inderdaad ook maar 1 of 2 betaalde krachten zijn, of zelfs helemaal geen betaalde krachten. Ja. Dus het Mijnmuseum bevindt zich ergens op die hele brede variëteit aan initiatieven, maar dat maakt het net ook mooi, want ik ben ervan overtuigd dat het... hoe moet ik dat vertellen? Geld is natuurlijk nodig om dingen mogelijk te kunnen maken. Maar als ik zie hoe inventief en hoe innovatief soms vrijwilligersorganisaties zijn om dingen mogelijk te maken, samenwerkingsverbanden zoeken of we gaan het toch op die manier proberen. Of ja, dan heb ik zoiets van we moeten die dingen combineren. Ja. Middelen zijn nodig, maar zeker ook de dynamiek die er zit bij mensen die niet meteen zeggen we leggen een envelop met geld op tafel en het zal wel gebeuren. Dat is niet genoeg. Dat is niet genoeg, nee. Net omwille van dat er dat extra stukje drive en passie in zit, maakt het dat het echt gedragen is. En ik vond het gewoon heel boeiend om al die initiatieven te zien. En ook de onverwachte uitdagingen. Want de grote pijn is eigenlijk... je kunt niet veel... Je kunt eigenlijk bijna nergens meer ondergronds gaan. Hè? Dat is natuurlijk de droom om dat nog te doen. Je kunt natuurlijk in Blagny nog
een stukje ondergronds gaan. Het is natuurlijk niet echt ondergrond, zodat het ooit was, maar je hebt toch het gevoel van. Maar het is denk ik zaak om te kijken wat dat als museum, wat is mijn sterkte, welk verhaal kan ik vertellen, hoe kan ik eventueel doorverwijzen, want dat is ook een van de punten van kritiek die gekomen is. Hè. Er is in mijn museum het gelijkvloers, zwart, gaat eigenlijk over echt het werk van de mijnwerker, niet louter de houwer, maar probeer het nu ook wat breder te trekken. Ja. Maar je hebt natuurlijk niet het gevoel dat je echt ziet hoe dat een mijn de belevenis. Maar goed, je hebt Steenkolenmijn Valkenburg. Ja. Waar dat je eventueel... Je kunt doorverwijzen naar de andere locatie van het mijnmuseum. Is natuurlijk nog altijd de Schacht. Ja. Het mijnmonument. Waar dat je natuurlijk ook nog echt de lift ziet. En waar dan nog meer materiaal wordt tentoongesteld. Ja. Ook naar onderzoek toe. Hè. Ik denk dat er een hele mooie kans is met die dependance die het HCL nu heeft, om daar net die mijnbouwarchieven te centraliseren en ook een grote bibliotheek aan te bieden over verschillende soorten van studies, maar ook de grijze literatuur, de mijnwerkersbladen en dergelijke. En dan kan Heerlen zich meer en meer profileren als eigenlijk een centrale hub voor dat mijnverleden. Heerlen is zeker niet de enige lokaliteit die een sterke band heeft met dat mijnverleden, maar heeft wel de kans om het meest, hoe zal ik het zeggen, diverse of het meest alomvattende aanbod aan mijnwerkgeschiedenis aan te bieden met het museum. En dan ook het onderzoek dat ermee kan gebeuren. En natuurlijk die lokale gemeenschappen die een hele nauwe band hebben. Het enige dat anders is misschien het visuele van dat mijnverleden. Dat je bijvoorbeeld in Seamine heel duidelijk hebt en een aantal sites in Belgisch Limburg. Dat ligt wat moeilijker in Nederland, omdat daar ofwel een timing ofwel een visie ooit andere keuzes gemaakt zijn om dat materieel erfgoed in stand te houden. Dus dat heb je minder, die belevenis. Ja. Maar ik denk dat dat mijnmuseum, en ik hoop dat dat ook lukt op termijn, een hefboom moet kunnen zijn voor andere initiatieven. Qua doorverwijzing, qua eventueel om samen extra middelen te zoeken. Want dat is ook een van de zaken die naar boven is gekomen van de andere mijngemeente van... Ja, wij voelen ons eigenlijk niet genoeg vertegenwoordigd in het museum. Het zegt wel Nederlands Mijnmuseum, maar... Er is een focus op. Dus daar wordt enerzijds... willen we daar een stukje in tegemoetkomen in de presentatie. Maar dat zal zeker ook echt in gevoel moeten. Ik bedoel daarmee echt mensen betrekken. En ik heb wel wat zicht op de materiële relicten. Maar ik weet dat er zeker nog relicten zijn die helemaal niet voldoende zichtbaar zijn, waar dan misschien nog iets mogelijk is. En ja, het zou heel fijn zijn om daar ook mee aan te kunnen samenwerken. Tuurlijk. En ja, ik hoop dat er dan ook de bereidheid is om te kijken van hoe kunnen we elkaar versterken daarin. Want ja, het is inderdaad de grote sites, dat is helaas door de operatie van zwart naar groen verloren gegaan. Maar dat verhaal kan ook verteld worden. Tuurlijk. In de tijdsgeest, welke beslissingen is toen genomen. Maar het is een extra uitdaging. Want ik zal nooit vergeten dat wijle Bert van Doorslaert, dat is iemand die in Belgisch Limburg echt de sterkhouder was wat betreft het mijnverleden. Dat hij zei, je hebt een lieu de mémoire nodig. Ja. Hè? Je hebt echt een plek nodig om dat verleden te voelen. Ja. Voor de mensen die het hebben meegemaakt, om het nog een stukje te kunnen verwerken, te kunnen plaatsen, maar ook op een stuk die historische sensatie te kunnen bieden. Die ervaring. Ja. En met dat er best wel veel weg is dat een extra uitdaging. Maar het wil niet zeggen dat je niet meer kunt doen. Tuurlijk, ja. Er komen ook steeds meer toepassingen beschikbaar, waardoor dat je het wel kan doen. Ja, dus, zeker ook met nieuwe digitale middelen natuurlijk. Ja, dus dat is ook wel iets om naar op zoek te gaan. Ja, oké.
hartelijk dank. Ik ga het hierbij laten, als dat goed is voor u. Dank om hier te zijn. Heel veel succes in de nieuwe functie. Het zullen drukke, spannende tijden worden, maar ik denk dat ze een zeer geschikte persoon hebben uitgekozen. Dank je wel.